Ja, Pietje, de kist al wel. Pietje van Gerrit. Pietje, goeiemiddag. Goeiemiddag, Diamo. Dat winnen we weer van, hè? Gezellig. Ja, Hast ik een had beetje een leuke weekend. Ja, ik ga nog de Christbeer met bij jongens. Dat is het wel. Ja, ben prachtig. Nee, had lekker mooi Sinterklaas van Diamo. Ja, heerlijk. Nou, een mooi buurt ik ben. Ja, misschien wat Gerrit nog weer bij hier ben. Als je weer gaat feestje dan vanzelf. Weet je, het Gerrit maar ben, hè? Het Gerrit maar ben, dan gaan we dingen, of voor de band. Hartstikke mooi liedjes en jongen, ja. Prachtig. Maar de band weer en het pakjes uitpakt en nou plaatst en ja, die hebben delen met best spul bradje. Toen heb je nog een bordeltje gehad. Maar als je met Gerrit geen grenzen heen doen, kan net door de bord. Je kan dat door de drank ben. Je kan net door de drank. Nou, in elk geval, de band plaatst voort. Nou, ik zei nog maar erbij. Hoe is het nou jij meer? Nou ja, de laatste moest er haar heen. Dat wist wel goed zoals God. Ja, je helemaal uit de schroeven. Maar ja, we hebben wel willen gaan. Ja, lights in de wezen naar boven. We hebben ik wel laken. Ja, nee. Nee, weet je, je moet eens wat uit je dak in. Dat hindert ik al niet. Maar ik zei nog tegen Gerrit, vroeger weer eens een reclame voor. Dat weet ik nog schoon. Hier de hele drok feest gaan en zat het heen en heen. En hier de vrouw des huizes het zat drok gaan. En ja, verder kreeg hij daar niks voor. Alleen maar dankjewel. En nou, wat is het van me? Ik nog dankjewel. En dan kwam ze op bed en ze had douche toen, wie staat reclame. En dan kwam ze op bed en dan leidde een mooi diamantje voor haar op haar kasten. Hey, nou, die ik het rennen in eigen, dat is zo leuk. Nou, ja, dat is mijn jaar het genezen ben. Heel laken. Nou ja, ik denk, let me laten. Je zet hier niet eens door de sfeer, maar ze nu dan gewoon nog even het huisje. Nou, die helemaal bij wat me gebeurt. Ik kom bij in de slipkamer en ik kom bij het bed. Daar leidt mijn Gerrit met de bleerte kont op kassen. Hij zei, daar in die diamantje, Pietje. Nou, je had wel eens horen gekke Gerrit, maar dit wie mijn gekke Gerrit? Ja, nee, dan laat ik maar wat mij ben. Nou, je bedenkt wat, net? Ja, het is net al, joh. Nou, dat is er. Je mag het erom laten. Ja, dat kan ik. Even minuten schroeven. Maar ik zei, dan maak je weer Delia. Ophouden. Maar dat een keer niet wel. Maar je kent dan min hem Delia aan ben. Nee, maar je denkt dit jaar al, ja, nou, de corona's, want je weer gaan nooit het. Dat je er van fascineren worden kan, hè? Ja, je kan er fascineren worden ben. Ja, nou, die ene wil al fascineren en de andere net. Nou, ik zei, wie wil? Ja, ik ben er aan de kippen bij. Nee, ik ben er aan de kippen bij. Ik zei, ze mijn Gert, ik zeg voor naar de apothekerij. Daar heb ik geen west. Ik zei, ze in de apotheker, want je maar voor bestellen, hè? Voor die rommel op, hè? Want je weet net hoeveel het zijn meidje, hè? Nee, dat ik ga voor naar de apothekerij west. Ik zei, zodra dat spul binnen is, dit is mijn telefoonnummer, met bel je, en ik neem no vaste spuiten mee. Dan leidt dat maar kleertje, want ik ken het zelf wel doen, dat is goed keper, hè? Ja, ik ken dat zelf best wel doen, die fascineerderij. Ik heb vroeger EHBO gehad, en dat hindert. Ja, ik heb mijn eigen EHBO-diploma vroeger gehad. Nou ja, in elk geval, maar dat, ik zei, ik ken er zelf wel maar raren. Dus de spuiten lees ik leer. En dat het goed komt, ik zei, dadelijk met bel je van de apotheker, haal ik het op, en dan rijd ik het zelf wel mee. Maar ja, nou lees ik die spuiten kleer vanzelf, en dan komt Gerrit, ik kom je ben, het leidt hier op de tafel kleer, hè. Hij zei, wat met dat? Nou, ik zei, ik vind die fascineerderij, dat kan ik zelf wel doen. Hij zei, maar een gekker worden, dat doe ik toen net, zei bij Pietje. Dat doet zeer. Nou, ik zou dat zo vier eens goed net om te stellen, want dan brek ik een scherpe punt er wel even af. Ja, maar gekker, wat ben die manches bange skipjes net? Ja, moet die van die ik? Nou, nee, nou, net dat ik weet, maar misschien dat hij het ik net zo loffelijk vindt dat ik hem zelf een spuit in de eer. Nou, nee, maar dat is maar scherpe punten even aanbrengen bij van de neudel. Dat wordt er beter van, Tinks dan? Nou, ik denk het als je dan komt ze het net om, nee? Nee, dat zie je. Nee, jongens, ja, maar als je ik ga EHBO, misschien dat jou EHBO, maar dat, nee, ik red er zelf mee, hè? Nee, dat is wel 40 jaar in dat ik dat helle heb. Oké, maar als je zit in de game, net zo'n mooi vestjes, jongen, gaat er nooit weer uit, hè? Nee. Nou, ik zal er eens even doen uitdenken. Ja. Goeie tip in elk geval, Ja, om het nee. al een beetje op varje te hebben. Ja. Pietje, dank u wel. Ja. En ontak een weekend, is er dan weer? Ja, dan ben ik er bij aan. Ja, je met alle een beetje contact houden, hè? Mensen die vinden dat ik zo leuk. Want dan heb ik een kriesbjemke erbij. Doe haast er een kriesbjemke bij. We komen een beetje de sfeer, nee? Ja, we komen nou een beetje in de sfeer. Dat Ja. is wel leuk, nou? Ja, zo mooi. Ja, zo mooi. Ik wens je die een rustige weekend aan. Ja. Gerrit de groetnis. Zal ik doen? Een weekend. Nou, ondanks een weekend, die aan me. Ontzie je, hè? Doei. Doei, doei.